Poco estranho, vou. Jobba Kumbai. 58. Tenminste, ik denk bruin maken. Hoe wanneer jij het echt naar Een nieuwe hond. Wat net gedacht is van Wat moet het doen? Mijn film van die familie Ja? is tijd op het tijd. Kijk, dat is weg. Hoe Laat lang? is 15 jaar, hè? Half 10. Nee, dat is nog even. Wat? Ik het te denken, hè? Wat ik zo met TV games gekregen. Moet jullie iets van die videocamera achter in die TV of bij de antenne? Want dat is niet zo denk je, kun je net een plus. Dan weg. Mijn TV guys, moest ook bij die TV achterin gekomen, hè? En dan zei antenne en dan game, maar dan kan het net antenne en dan videocamera weer. Toen kijk je. Cool, maar die mensen. Hey. Opa. See? Here it is. You see that? I'm brilliant.